In dit tweede jaar, of tenminste in dit eerste begin van de tweede uur, komt door Kolmelaan als toeristische trekpleister en ik over de klimaatdoelstellingen hebben. En ik weet dat ik mijn allereerste stelling, Jelle Boerema, heel erg uit de tent lokken kon. Hoor ik wel eens van hem, Jelle Boerema van het VVD, een beetje uit de tent lokken. De nijdruk leidt in toeristisch Kolmelaan te volle op Kolm een watersportdorp. Oren mogelijk toeristisch interessante gebieden worden daar toch negeerd. Oh, ik kom naar aan het hartje. Ja, mevrouw Talsma, dat is natuurlijk inderdaad wel een hele prikkende stelling. En daar moet ik natuurlijk toch wel eventjes tegen, toch een tegengeluid laten horen. Kijk, het is zo dat Kolm Watersportdorp is inderdaad een fantastisch project. 2 miljoen euro van subsidie van de provincie. En kijk, dat is inderdaad een mooi boegbeeld van recreatietoerisme in Kolmeland in Noord-Friesland. En waar we natuurlijk heel veel op kunnen hangen, een mooi stuk reclame. Maar er gebeuren natuurlijk nog veel meer andere mooie toeristische activiteiten in onze gemeente. Hè? Ja, want als het om toerisme gaat, daar ben je met allen mee in. Of tenminste, ik wil weten, wordt er genoeg dienen om Kolm toeristisch deel te zetten? Margreet van ChristenUnie. Nou, wat is genoeg? Er kan nog wel steeds meer bij, denk ik. Want wat de heer Boerema ook eerder al zei, van de Kolmeland is een prachtige gemeente. Maar er is inderdaad Kolm Watersportdorp wordt in geïnvesteerd. Maar ook het Rondje Lauwersmeer bijvoorbeeld wordt ook in geïnvesteerd. En dat is ook volgens mij een 1,5 miljoen vanuit het Warrenfonds. En dat is ook uiteindelijk een investering van ruim 2 miljoen. En dus wat dat betreft, er wordt behoorlijk geïnvesteerd in onze gemeente. En als je kijkt naar de wandelpaden, de fiets, maar vergeet ook niet de kanopaden. Ja, het is allemaal even mooi. En wij hebben zelf een bed and breakfast in Westergeest. En wij horen eigenlijk altijd van onze gasten hoe fantastisch mooi het is. Dus ik denk wel dat we dat nog steeds verder kunnen uitventen. Maar goed, ook wat dat betreft is er ergens een grens. Want juist ook de rust en de wijsheid, zeg maar, is ook een kernkwaliteit van Kolmeland. Daar moet je natuurlijk wel op blijven passen. Ja, want de FNP maakt het zeg ik heel hard voor dat prachtige Kolmelandse landschap dan ook al helemaal, hè? Ja, die maken hem daar heel hard voor. Want wie vinden dus met het nieuwe bestemmingsplan Boetengebied is dat eigenlijk de mogelijkheid om Fiestevol te vernielen. En dan denk ik met name aan de oudste singles, aan de Bjemwal en weet ik wat. De agrariërs, tuurlijk, ze moeten hun werk doen, ze moeten hun werk goed doen kennen. Maar die krijgen wel een beetje de vrije hand. En dat betekent dus dat het mogelijk is dat het mooie landschap, dat we reclame voor mij, dat hier en daar wel een knoei krijgen kan. Want zo bijvoorbeeld naar Vinkleerstraat, nog even naar Roenwij haast. En dus juist die noordelijke richting, juist in een grote keerlenvlakte, werd vroeger hele mooie Bjemwallen staan. En ja, dat gaat, denk ik, misschien aanstonds nog verder. De agrariërs die breiden steeds uit, die met grotere ruimte met die ha. En hoe komt dat op het duur? Ik ben er bang voor. Ja, ik weet dat Liewe Bijleveld van het CDA het hier en dan net mee eens is. Want hoe meer bereikbaar en dat soort dingen. En dat een Bjemwalkenkastje, maar dat hindert dan niet? Nee, dat is helemaal net hier. Ik wil even ingaan op het feit dat het bestemmingsplan Boetengebied hier beperkend wijze zo. Eerst even, de FNP had de stelling, jouw romte. Maar als je rond dan jou je dat net alleen nog onder de toerist, maar je jou het ook onder de ondernemer, de landbouwer, de agrariër. En die zorgen ervoor dat dat hier een stuk economische ontwikkeling bloot. Mij behoort van het unieke landschap. Want dat is zo helder als wat. Het is aan alle kanten is dat behind. En daar rijdt zelfs een heel rapport onder. Waarbij alle Bjemwallen en Elzensingels heel erg goed geconserveerd worden. Alleen het wordt inbed in de economische ontwikkeling van de agrarische sector. En we kennen van Lans van Zezen, maar dat is nog altijd superbelangrijk voor deze regio. Ja, want Paul Maasbommel van het PvdA, kindtoerisme en de agrarische sector samen terug door. Dat denk ik wel, want het is ook voor de agrarische sector van groot belang dat hier mensen blijven komen om te kijken wat voor mooie producten ze maken. Maar ik wou ook even terug naar de stelling waarin gesteld wordt dat alles maar naar Kolm Watersportdorp gaat. Kijk, je moet ze natuurlijk wel eerst hier hebben, die toeristen. Hè? Dus je moet een aansprekende aanlegplaats hebben, als het ware. Maar we hebben ook zwaar geïnvesteerd in Veenklooster, wat denk ik binnen dit hele gebied dan weer een parel is. Dus ik ben het niet eens met de stelling. Alleen, we moeten wel ergens een punt hebben waar bijvoorbeeld al die bootjes mensen goed terecht kunnen. En van daaruit
over het hele gebied heen. En dan moeten we ook niet alleen naar Kolmeland kijken. Dat doen we voor heel Noordoost-Friesland. Ja, want als we naar Noordoost-Friesland zeggen, beste liestrekkers, dan is het toch wel een beetje Dokkum wat er bovenuit springt als het om een aandacht gaat. Is dat wat een beetje de toerist loekt en dat daarbij de oorgemeentes wat in een verdomhoekje rijdt je? Nee. Van der Wal? Nee, dat geloof ik niet. Ik denk inderdaad dat Dokkum absoluut een parel is in Noordoost-Friesland. Daar moeten we trots op zijn en zuinig op zijn. Maar de omgeving is even belangrijk. En gelukkig hebben we Dokkum. Maar daaromheen is genoeg te beleven. Ja. Uwe Bijleveld van het CDA. Ik wil graag mij tegen op de takkomst. Ik denk dat natuurlijk Dokkum qua Grutte, maar historisch is Kolm echt een hele beste twadde. En we moeten, en wij zullen verhoeden dat Kolm net als een soort bolzwart van Zuidwest fungeren gaat. Kolm had geweldige capaciteiten, ook op dit merk van toerisme. Kritisch loert. Watersport superbelangrijk. Koppelen we ook aan de historische havenfunctie van Kolm. Aan de andere kant, het is seizoengebonden. Dus we moeten heel goed zijn, ook naar uw bestaande ondernemers, de detailhandel, waarin we die ontwikkeling op een of andere manier echt vast houden. Want anders dan zetten we in op iets wat alleen nog seizoengebonden is. En dat mag we ook voor u zijn. Ja, ik kom toch eventjes naar de Boerema van de VVD. Je bent echt politiek loeker van de douanecampagne die zich echt heel erg druk maakt voor het toerisme. Kindertoerisme en het bedrijfsleven dan goed terug in door dan? Ja, zeker. Ik denk die versterken elkaar. Hè. En het is ook vaak niet zo de discussie van alleen Dokkum. Nee, Dokkum maakt onderdeel uit van Noordoost-Friesland. En je hebt elkaar nodig. Dokkum heeft daar hele mooie kenmerken. Maar als je alleen al kijkt, Nationaal Park Lauwersmeer komt steeds meer in ontwikkeling. Nou, daar kunnen ondernemers heel goed bij aansluiten. Mevrouw Van Mool noemt het inderdaad terecht. Rondje Lauwersmeer. Heel erg belangrijk. Worden echt miljoenen geïnvesteerd. Nou, daar kunnen die ondernemers, die grenzen aan het rondje Lauwersmeer, optimaal van profiteren. We hebben natuurlijk het werelderfgoed Wadden. Nou doen we nog veel te weinig mee. En dan moeten we veel meer exporteren. Als je kijkt naar de andere landen, als die een werelderfgoed hebben, daar zetten ze heel erg in de markt. Nou, dan kunnen we nog veel van leren. En dan moeten onze ondernemers, zijn er ook zeker een deel van. Het is niet alleen maar meer die overheid die alles moet doen, maar het moet juist vanuit die ondernemers ook komen om daarop in te haken. En vandaar ook die mooie nieuwe toeristische raad die gaat ontstaan. Ja, want is dan misschien een van de dingen, dan zie ik even naar de FNP, kom ik aan bij jou mevrouw Van der Molen, zie ik even naar de FNP, ecotourisme, lidskalig toerisme, mij aandacht voor het behoud van het landschap. Is dat dan misschien de toekomst van Kolmeland Wiegerekken van de FNP? Nou, dat is net alleen nog de toekomst. Het horen met ook gewoon zien gongen. En ik denk dat er ook al aardig wat op dit gebied is. Want zo bijvoorbeeld natuurlijk kampeerterrein De Pomp op Kolmerpomp. Een prachtig kampeerterrein. Dreamlaan achter, ik op Kolmerpomp. Een prachtige locatie waar het is. Mijn collega Rietslid Frans, die had een Huster Noord. Is er met een haven bezig, met een ruimte voor campings voor alleenig tenten. Dus dat valt ook onder ecotourisme. Maar ik denk dat er ook vanuit de ondernemers zelf, en dat Boeren maar ook al van, daar moet ook actie ondernomen worden van, nou jongens, hier ben we, dit hebben we te bieden. En het moet net alleen nog van de gemeente komen. Maar dat het komt, maar om nog hier wordt de nadruk op eco te lezen. Ik weet net dat wel verstandig is. Ja, Margreet van der Wal? Ik denk het wel. Ik denk namelijk dat je daarmee ook echt een uniek selling point aanboort hier in deze omgeving. En ik denk absoluut dat daar kansen liggen. Wat ik zelf nog wel denk is dat we ook hier in Noordoost-Friesland eigenlijk een gebrek hebben aan verblijfsruimtes. We hebben inderdaad campings. We hebben een bed and breakfast. Maar we hebben eigenlijk veel te weinig hotels bijvoorbeeld. Dus daar ligt nog best een mogelijkheid ook voor ondernemers om wat meer om zeg maar ruimte te krijgen. Of ruimte te maken. Want ja, dat hoor ik over het algemeen wel. Dat er eigenlijk nog te weinig is. Ja, is het misschien dan meer taak voor de ondernemers om te zwaaien dat ze zich als groter geheel wat meer wetten aan de andere kant van het Lauwersmeer mee bezig binnen, is op dit moment een virtueel hotel. Met alle bedden die beschikbaar binnen, ongeacht waar als ze binnen, via internet te bereiken binnen. Matten ze dat meer hiervan? Ja, ik denk het wel. Maar we zijn er natuurlijk ook wel mee bezig. Hè? Ook er zijn bijeenkomsten ook. Het gastheerschap is er natuurlijk. En we proberen als toeristische ondernemers echt wel met elkaar wat op te zetten. Maar goed, dat is nog in ontwikkeling. Maar ik denk dat we zeker ook eens even over de grens moeten kijken. Want dat vind ik inderdaad een hele goede ontwikkeling. Dat je ook van elkaar weet van waar is de ruimte. Gasten naar elkaar door kunt sturen. Want dat gebeurt nu natuurlijk ook nog te vaak. Hè? Dat er een gast belt. Ik wil graag een kamer.
er is er niet. En die kijkt ergens anders. Wij moeten zorgen dat we met elkaar de toeristen die hier komen ook vasthouden in de omgeving. Op het moment dat er bij mij geen plek is, moet ik kunnen doorverwijzen naar iemand anders. En dan moet ik eigenlijk weten. Dan moet ik eigenlijk direct weten van, waar is dan wel plek? Wat de bed and breakfast ondernemers toch in Noord-Friesland? Klopt inderdaad, klopt. Ja. Leo Bijleveld van het CDA. Ja, toekencombinaties. We hebben hier nogal wat ondernemers die streekproducten creëren. Zorg dat te combineren met de agrariër, met bed and breakfast ondernemingen. Dat gebeurt echt al, maar dat kan nog verder uitbreid worden. En dan je het mes aan twee kanten snijden. Ja, ik zie hier een vraag. Willem van der Veen van het CDA, die is hier ook bij. Die wil je toch heel graag even wat toe zeggen, volgens mij. Zeg het eens. Ik heb een vraag aan Les Loekers. Hoe denk je hem over Kabel Noord? Want wie maakt die toeristen heen loeken en voor de bedrijven maar we digitaliseren en dan met name in het boergebied. De tweede fase maar we dan ook voor het boergebied kiezen. Dank u wel. Denk je hem dat de digitalisering van Noord-Friesland voor het toerisme belangrijk is? Paul Maasbommel, PvdA? Ja, dat denk ik wel. Want als wij dan horen wat bijvoorbeeld een watersportvereniging daarover te zeggen heeft. Die zeggen, ja, de mensen die bij ons met de bootjes komen, die eisen min of meer dat ze hun iPad en hun iPhone en wat ze verder maar aan digitaals aan boord hebben, dat ze dat gewoon kunnen gebruiken. Dus dat we bij Watersportdorp Kolm ook een stukje wifi zullen moeten hebben. Daar zijn we trouwens ook druk mee bezig. Hopelijk in samenwerking met Kabel Noord. En ja, Kabel Noord heeft al een heel ambitieus plan neergelegd om dit hele gebied te ontsluiten met glasvezel. Maar ja, dat is dermate ambitieus, dat moet in fase. En dan kiezen we toch voor eerst de grote kernen, de abonnees van Kabel Noord die daar zitten. Maar ook de niet-abonnees. In principe wordt iedereen gewoon aangesloten op glasvezel. En dat doen we in 3 fases. En fase 2 zijn alle kleine kernen. En fase 3 wordt dan het buitengebied. Ja, en dat wordt een hele kostbare zaak. Dus ik hoop eigenlijk op wat steun van de provincie op dat stuk. Ja, ben je hem daarmee bezig om die steun van de provincie te krijgen? Margreet van der Molen, ChristenUnie? Jazeker, daar zijn we inderdaad in de provincie ook mee bezig. En als bij mij weten is daar ook al een besluit over genomen. En worden de witte gebieden ook met behulp van de provincie uiteindelijk ook ontsloten. Maar als je kijkt, die wifi is inderdaad ongelooflijk belangrijk. En niet alleen voor Kolm Watersportdorp. Maar we hebben bijvoorbeeld een monumentenroute op dit moment, of die is in ontwikkeling in Kolm. Wat zou het leuk zijn als je met je telefoon even kunt scannen op een code en precies kunt zien wat er inderdaad aan de hand is, of wat voor gebouw dat is. En dat je op die manier ook je eigen gebied en je eigen mooie panden op die manier kunt ontsluiten. Nou, dat geldt voor Veenklooster. Maar we hebben een prachtig dorp hier in de omgeving waar je best heel veel mee kunt doen. En dan is wifi voor een toerist natuurlijk van groot belang. Kwartwijk zijn de mogelijkheden ben ongekend. Om het zo maar te zeggen. Ik wil toch nog één ding heel kwart van je weten. Dat is namelijk de volgende. Want ik word nog maar je moet een klimaatdoelstelling hebben. De financiële positie van Kolm is een zwak excuus om net aan die klimaatdoelstelling te voldoen. Dat is in 2020 100% energie-neutraal. Margreet van der Molen had daar correct in haar pitch al wat van zijn. Ja, daar heb ik inderdaad al iets over gezegd. Wij vinden het heel belangrijk dat je die klimaatdoelstelling, dat je dat als ambitie vasthoudt. Want het zeggen op het moment dat het niet heel erg goed gaat met jou financieel, of dat je de broekriem wat aan moet halen, en dan als eerste zegt, dus wij gaan bezuinigen op het behalen van die klimaatdoelstelling, dat vinden wij echt een verkeerde keus. Wij denken dat duurzaam handelen in je hele organisatie gewoon de basis moet zijn. Dus dat er helemaal geen andere keus is. Dat je dus in alles kijkt van op welke manier kunnen we het zo doen dat het goed is, zeg maar, voor mens, voor maatschappij. Want daar gaat het uiteindelijk om. Ja, ik denk dat dit met name voor de FNP ook een heel belangrijk punt is. En Wiegerekker. Ja, dat is inderdaad. En nou, we hebben hier een verliedenperiode hebben we hier over Wiemoen zitten. Nou, Wiemoen, dat slagen dus net. We gaan nou in uw partijprogramma te staan. Zorgen ze naar de mogelijkheden van een zinne-energiepark. Een week wat verlien, 14 dagen verlien, ried ik Boerakker, ried ik de A-zone op richting Grijns. Zorg aan de linkerkant van wij op zijn heuveltje daar. Zorg die niet een hele grote zinnepaneel staan. Daar blijkt dus een piekenfakkerij
MCV achter te zetten, die het alleen nog draait op zonnestroom. En is dat hier in Kolmeland net mogelijk? Er ben in uw optie ben er hele mooie plakken voor. Nou, de zinnen die schijnt hier ook heel vaak, die show het juwert. Dus show dat eens een keer naar. En dat hoeft de gemeente misschien direct geen geld in te steken. Maar begin jou het eens een keer aan en jouw ondernemers of investeerders een keer een seintje van jongens, wie willen wel. Wie had geen centen, maar wie willen wel. Je krijgt de ruimte voor u om hier wat te beginnen. Dus die kan zij uitmaken. Ja, waarvan de heer wilde ik kwart nog even wat u zei, want ik zie dat Willem zei van we maten aan zijn naar de studio. Jelle Boerema van de VVD. Ik vind wat mevrouw Van der Molen en meneer Rekker zegt inderdaad, dat is heel ambitieus, ook heel ideologisch. Maar we hebben ook te maken met een keiharde werkelijkheid en realiteit. We hadden inderdaad voor onze energiedoelstellingen, Kolmeland energie-neutraal, hadden we heel veel geld in onze begroting staan. Maar dat geld is bijna volledig wegbezuinigd. Waarom? Omdat we bijna geen andere keuze hadden. Het is dan een keuze tussen zorg, tussen wegen. Op een gegeven moment, ja, dan moet je keuzes maken. Maar dat wil niet zeggen dat die ambitie en die doelstelling weg is. Wat kun je als gemeente wel doen? Wethouder Bijleveld doet dat ook. Je kan ook zeggen van, je kan voorlichting geven. Voorlichtingbijeenkomsten aan je inwoners. Hoe kun je duurzaam omgaan met je wonen? Hoe kun je energiezuinig, zonnepanelen. Woonplatform Kolmeland. Woonplatform. Op die manier kun je ook werken aan je energiedoelstellingen en je ambities. Dat geld dat is er inderdaad onder vandaan gehaald. Of het grootste gedeelte van het geld. Maar dat wil niet zeggen dat die ambitie er niet is. Ja. En als je ook kijkt, vorige week was er een rapport van de Vereniging Nederlandse Gemeenten. Daar stond in dat de helft van de Nederlandse gemeenten, die halen die energiedoelstelling niet. Het heeft alles met bezuiniging te maken. Met keuzes die gemeentes moet maken. En dan is ook een beetje, wat voor gemeente wil je zijn? Dus ik in dit geval, Maas Bommel van de PvdA, creatief denken, out of the box denken, om misschien toch die klimaatdoelstelling te halen. Ja, zeker. Want ik hoor mevrouw Van der Molen zeggen, je moet niet als eerste denken aan je klimaatdoelstellingen als je het over bezuinigingen hebt. Maar ja, ik hoor eigenlijk nooit waar we dan wel als eerste aan moeten denken. Dus ik kom zelf ook maar iets met waar we niet als eerste aan moeten denken. En dat is bezuinigen op de minima, op de sociale voorziening, op dat soort zaken. En als dan blijkt dat wij onze klimaatdoelstelling op een lager pitje moeten zetten, dan zal dat helaas moeten. En dan kunnen we dat proberen alsnog via het bedrijfsleven, via de inwoners zelf wat meer te stimuleren. Maar als ik moet kiezen, ja, dan gaan we mij toch echt de minima voor. Heel kwart nog, Leeuwen Bijleveld. Echt heel kwart? Wij gaan net op klimaatdoelstellingen bezuinigen. Wat wij doen is dat wij net meer in deze moon hebben het kleer. Dat is net realistisch, maar met de beperkte middelen die we hebben, worden we diezelfde ambities horen. Zo ben we erbij stemmen. Dus ik, Kolmeland, klimaatneutraal, als het net in 2020 is, dan misschien wel in 2024. Bedankt Lies Lucas. Aasen krijgen de pitch van Wieger Rekker. En de heren en dames kunnen even om een broodje. Dankjewel Hendrik. Je live vanuit het gemeente.